Bijna klaar, Jelle? Bijna klaar. Hallo, leuk dat jullie weer kijken. De griep heb ik deze week. Dus fut zit er niet echt veel in. Begin van de week alle aardappelen afgeleverd. De 50 kilo zakken nog opgezakt. Voor Cuba. Pa is een vrachtwagen aan het laden met 27 pallets. Nou, het laden wordt ook al overgenomen door de jongens. Hessel heeft deze auto helemaal geladen. We staan daar strak in. De Rosetta's gesorteerd, dat is klaar. En ik denk, ik moet toch nog maar weer verder met de ploeg. Ja, wat doen die messen nou eigenlijk? Dat is niet helemaal duidelijk uitgelegd. Die zorgt ervoor dat de bovenste strook doorrolt naar de volgende snee. Dus je krijgt er vlakke land van. Ik heb hier de tweede las op liggen. En ik ga nou even een derde erbij opleggen. Dan is deze klaar. Voor mij zit hij zo goed vast. Ja, nog steeds aan het lassen, maar dit moet ik jullie toch even laten zien hoor. Ik vind het best mooi voor een amateur. Deze weken waren de open dagen van de aardappelhandelshuizen. Ik ben bij 2 bedrijven langs geweest. Wat doen die aardappelhandelshuizen nou eigenlijk? Die aardappelhandelshuizen kweken zelf aardappelen. Dus als we een ras hebben, zoals bij Meijer, Lady Claire, Lady Jane, Musica, deze rassen teel ik voor hun. Daar betaal ik licentie voor. Dat is een kwekersvergoeding. 30 jaar lang betaal je daar licentie voor.
Na 30 jaar gaat die licentie eraf, zoals bij de Rosetta, en dan wordt het een vrij ras. Dan kan elke boer dat ras telen en ze zelf verkopen. De licentierassen blijven eigendom van het aardappelhandelshuis. Allerlei aardappelhandelshuizen, Agricul, Plantera, Stet, HZPC, Den Hartog, Meijer en er zijn er nog veel meer. Zoals bij Meijer, Musica, die verkoopt ze het hele seizoen door aan allerlei landen voor een bepaalde prijs. Uiteindelijk wordt een gemiddelde prijs gemaakt per kilo, per maat en kwaliteit. En dat wordt uitbetaald aan die boer, zoals ik. Dus ik heb helemaal niks te doen met de verkoop van Musica. Ik moet alleen goede aardappels telen en zoveel mogelijk kilo's in de juiste maat. Dat is belangrijk voor mij. En de rest vertrouw ik toe aan het handelshuis dat zij een goede prijs ervoor maken. Ik hoop dat het een beetje duidelijk is zo. Dat was weer een dikke 60 mm regen van de week. Wanneer houdt dit op? Ik hoef alleen de bieten nog maar te rooien, maar voor degenen die nog aardappels in de grond hebben zitten, wordt het nu toch wel heel erg nat. Ik wens alle boeren sterkte met de oogst. Bijna klaar, Jelle? Bijna klaar. Mooi werk, man. We staan helemaal startklaar. Nu nog droog weer natuurlijk. Nou, Jelle heeft de ploeg een goede onderhoudsbeurt gegeven. Allemaal nieuwe ijzers verwisseld. Maar hoe heten die onderdelen nou eigenlijk van die ploeg? Dan zullen we eerst maar eens bij de ploeglichamen beginnen. Dit is de ploegschaar. Dit is de punt. Het rister. Dit is de voorschaar. En de schijf. We hebben hier een vierschaar wentelploeg. Een kantelploeg kantelt alleen maar zo. Een wentelploeg draait helemaal over de kop. Dit is het zoolijzer. Die heb je allemaal vervangen. En hier zitten een paar helemaal nieuwe punten op. Het steunwiel is alleen maar bedoeld om de ploeg te ondersteunen. Niet dat de ploeg er volledig op draagt. Dit is een varioploeg. Dus dat wil zeggen dat elk ploeglichaam kan van 35 cm breed tot 55 cm breed. Maal 4. En dat doet hij met deze vario. Daardoor kun je ze verstellen. Er zit hier een potmeter op. Die is erop gezet. Want bij ploegen met GPS, dan weet die GPS-installatie hoe breed dat die ploeg staat. Dit is de vario-cilinder. En dit is de cilinder om te wentelen. En hier kun je de treklijn mee afstellen. Want die treklijn is heel erg belangrijk. Dat de treklijn van de ploeg ten opzichte van de trekker goed staat. Want dan trekt die veel lichter. Het mooiste is zo dat de topstang vanaf de ploeg naar voren van de trekker naar het te ploegen land staat. Iets schuin. Dan loopt de trekker het mooiste. De wentelcilinder. Voordat de ploeg aangekoppeld wordt aan de trekker, ja, dan moet natuurlijk een flink gewicht voorin hangen van de trekker. Die ploeg die weegt een paar ton, dus
Om voldoende druk op deze wielen te houden, zal er frontgewicht in moeten hangen in de trekker. De wielen voldoende druk erin, allebei evenveel druk erin en niet te breed, want hij moet door de ploeg voorrijden. Als de wielen te breed zijn, dan ga je het eerst geploegde snee weer aandrukken met de wielen. Dan komen we hier bij die trekker. Moeten de hefstangen, beide zijden, even lang wezen. Dit noem je dus de hefstangen. Dit zijn de hefarmen, de hefcilinders en de trekstangen en de stabilisatiestangen. De stabilisatiestangen moeten helemaal los staan tijdens het ploegen. Dan natuurlijk de hydrauliek aansluiten en de GPS. En dan ga ik jullie nog een paar beelden laten zien van 3 jaar terug hoe dat GPS-ploegen werkt. Als jullie er nog vragen over hebben, dan stel je ze onder deze vlog. Bedankt voor het kijken en tot de volgende vlog. De trekker rijdt nu niet op GPS, maar de trekker die kijkt hoe ver dat ik van de lijn afrijd. Dus het voorwiel, dat rijdt door de voor. Hij peilt hoe ver dat hij eraf zit. En dan geeft hij mijn ploegbesturing aan of de ploeg smaller of breder moet ploegen. En dat kan doordat dit een vario ploeg is. En deze ploeg heeft een eigen hydrauliek blok. Dus de GPS die geeft het sein, ik ga breder of ik ga smaller. En dan gaan alle 4 de scharen gaan smaller of breder ploegen, zodat de lijn weer recht wordt. Nou, de voor is nu recht. Nou ga ik de ploegbesturing uitzetten. Die is uit. Ga ik hem eens even breder zetten. Plus. Zet ik hem op 50. Dan ga ik nu een stukje ploegen. Nou heeft hij er een flinke slag in gelegd. Dan ga ik de ploegbesturing weer aanzetten. Dan gaat de ploeg weer terug naar 40. En dan gaan we straks kijken, als ik terugkom, om die bocht eruit te halen. Er zit hier een flinke bocht in. Dan gaan we nu achter kijken wat de ploeg doet. De trekker volgt het spoor. Dus als het goed is, dan gaat de ploeg nu smaller. Volgens mij is de bocht er weer uit. Ik heb er niks aan gedaan.